Ik ben Abel en ik presenteer het Festival van de Toekomst. Wat is dit, Archeologica? Een game. En door middel van die game kan je eigenlijk in de schatkamer van de provincie Zuid-Holland kijken. Want de provincie Zuid-Holland die heeft heel veel opgravingen en heel veel oude munten en potten. Allemaal dat soort dingen. Maar ja, die zitten nu ergens in een database en er gebeurt helemaal niks mee. En wij vinden dat zonde. Dus wij hebben een app ontwikkeld waardoor je toch met die archeologische vondsten aan de slag kan gaan. Je ziet hier ook de game voor je. Je ziet hier verschillende foto's van archeologische vondsten. En er worden verschillende vragen gesteld. Bijvoorbeeld, selecteer maximaal 4 vondsten en voeg een hint toe. Dus stel jij zou dit zien en je zou zeggen, dat is een scherf. Jij voert dat in en op dat moment gaat dat eigenlijk een database in. Dus jij geeft daar een naampje aan en dat gaat de database in. We hebben een collega in het bedrijf werken en die houdt echt heel erg van archeologie. En die zag dat er een challenge was bij de provincie Zuid-Holland. En daarin werd gevraagd, we hebben een hele grote database en wat kunnen we er mee? En we hebben een pitch gedaan voor die challenge. Die hebben we uiteindelijk gewonnen. Dus de provincie heeft gezegd, ga dit maar maken voor ons. Dus zo zijn we op het idee gekomen en daarom hebben we het gemaakt.